Het is onvoorstelbaar, zoveel centen en zoveel mensen die doen hebben. En net zozeer ik alleen nog gewoon dit bedrag, maar ook om mijn zin allen. Het is gewoon geweldig. En daardoor kunnen we natuurlijk weer verder, hè? Nou, wij uiteindelijk, dat we al in Nijswest een inzamelingsactie op touw zet. Om hem te stiepjen, zeg maar. Maar hem verlies. En eerst dachten we nou, is het wel een goed idee om het te doen. En blijkbaar zijn er toch 2384 mensen die het echt een heel goed idee vonden. Ja. En dat vind ik eigenlijk los van het enorme bedrag wat erop halen is toch echt geweldig. En nou ja, bij deze wil ik hem dan wel symbolisch, zeg maar in ieder geval het hele bedrag oerhondigen. Onvoorstelbaar, Dus, hè? ja. Het is net al heel, als je dit ziet, dat is toch wel hard verwarmd. 2384 donateurs, zeg maar. Ja, dat is iets bijzonders. En dan is het wel dat het heel breed droegen wordt. Hè? Dat wij net alleen nog het idee hier om het zo te doen, maar dat er heel veel oren mensen die zien van ja, god, wij stiepen dat en wij doen daar omheen. Maar goed, op een gegeven moment hebben we wel zoiets van, nou, het is mooi, de actie, we zetten er punt achter. Want ja, hoe lang mag het maar terug in? En het is al zoveel meer als dat we ooit dachten en dat het weer is. Ik wil je er heel wat voor bedanken dat je het opzet hast. Want ja, dat is de eerste stap. Ja. En wat Leeuw ik zei, voor al die mensen die dat dienen hebben. Net alleen nog die hierom mij dienen hebben, maar de jongen hebben echt zoveel gekregen. Ja. Daar wil we hem echt. Ja, iedereen en ik, dat is gewoon onvoorstelbaar. Ja, dat is onvoorstelbaar. Ja, op wat voor manier dan ook. Zoveel meeleven bij iets dat je dan en zeg je, nou, dan, ja, dat zei het dan wel wat. En dus daar ben we wel vreselijk dankbaar voor. De reacties van de mensen, dat is al geweldig. Het is wel zo, vind ik, dat we een hele project hebben die dus programmajournalisme, dat ze zeggen van wat een prachtig interview. We halen ze te gaan op de trainen in eigen. Het had hun heel bedrekken. En en het weer net spelen trouwens of wat dan ook. Dat weer weer op dat moment, ja. hè? Nou ja, dat ben we. En, ja. Dat, ik bedoel, nee, dat is, je hoeft hier naar voren branden en dan mag het wel maar weer terug. En dat heb ik altijd, hebben we nog ook altijd dingen. Ik bedoel, en we zijn alweer druk aan het opbouwen. De winkel is al je maar het rent al je weg. En ik bedoel, maar een heel groot geword binnen kan. Dus we kunnen weer vooruit. Ja. En dan komen de mensen ook. Er zijn echt een mensen die leunen er wel wat bij van ja, is er nou wel wat. Maar daar is wel een hele grote. En daar ben we dankbaar voor dat de mensen ook bij komen. En ik bedoel, maar dan kun je ook even een praatje. Dus dan ga je ook mijn, want dan kun je het ook weer verwerken.